Het lijkt dat we nou in een parkeergarage staan. Maar de werkelijkheid is oors. Het is een van de producten van Probo uit Dokkum. Probo maakt digitale prints voor resellers. Dus we werken voor reclamebureaus, voor signbedrijven, voor drukkerijen, voor websites. En we maken eigenlijk alles wat je binnen en buiten bedrijven ziet aan reclamemateriaal. De jury schreeuwt onder oren in haar rapport. Probo tart alle wetten van de krimpregio. Sterk groeiend bedrijf in de regio Noordoost-Friesland. Verandert klanten in verkopers door afnemers te trainen in hun commerciële vaardigheden. Wat is haar geheim? Ik denk dat een van de punten is dat je niet over krimp praat. Dus dat je bezig bent met groeien, met de kansen, met de mogelijkheden in de regio. Ik zeg, als je over krimp praat, krijg je krimp. En ik denk dat dat eigenlijk de mogelijkheden geen recht doet. Als je in een organisatie zoals Probo die online en maakindustrie combineert. En online is afhankelijk van logistiek. Als je daarmee in Dokkum zo succesvol kunt zijn, dan kun je gewoon hier heel erg veel. Probo groeit nog heel tijd. En de directie had grote plannen voor de toekomst. Maar nou is er eerst een moment om stil te staan bij de winst. En grutsk te wijzen op wat ze bereikt hebben. Uiteindelijk toch altijd op de mensen. Uiteindelijk op de mensen die deze groei realiseren. Afgelopen jaar 60 mensen aangenomen. Dat is natuurlijk een enorme inspanning met elkaar. En het is gewoon heel mooi om te zien dat daar steeds weer een heel mooi resultaat uit komt.